Oh nee, Met 2 zo. oh nee, filmpje. Nee, we met 2 Inhoud dan. Inhoud dan. Filmpje. Nee, geen filmpje. En met papa op video. Foto met 2 zo. En met papa op video zeg Doe nou, jongen. Ja, dan helemaal met die kut. Papa was MZ. Oké, neem maar 1 foto. Dat wil niet. Dat wil niet. Ik maak toch een filmpje, Ja, jongen. Wil, maar we zijn familie. Familie. Familie normaal. En met een filmpje van die hoek. Familie normaal. Hey, die moet helemaal bij. Joost is een homo. En ik ken iemand die is uit de kast gekomen. Martin. Blijf van mijn broer af, Martin is jongen. homo. Blijf van mijn broer af. Hey, papa Tsum.